Story CBeebies. Hallo, smische Kathy. Has dodi eintje nach hak am gúta nacht mu hakish agus a charitjin. Seo Seamus McTagish agus Taish Glamish. Een eintje goroch jauri van a charitjin geschesker toiel an den bohak hemish. Van nu se keraj. Bearlam goro Gini a show. San ekische han a stadi in a shar. Kunje we see a dash. Chavike jarach, hoort Seamus. Hij had ik al Afrika er son a jauri. Ach het in heen stadi a leven goed. Stadi a nekkelach. Goenig en is. O she, hoort Rupert. Zat je nu jischel son eestjach. Sheer halm stadi mu heishin. Hoshi Seamus in de stadi ishe al een gu doin ikkelach. Be eintje garach jagen van. Jeven is. Je kalith gere taisje van. Apel stadi ikkelach. Wien se manam helakke de heishin. Zo is het, hoort Seamus, is dat toenige jaar. Gil mo henne de roedi McTagish, a thurrig aan een kastjal glamish. Leef mi batiken, or Sir Rupert, gewil barach kaishen sa kastjalshen na han een kastjal sa bi ille en nalappe. Ha koltas 4 je achtje is, apel ging hortiger en me down. Chief Loy. Hoort Seamus le gade. Goed, ik zie je golle geliet, maar henneth. Ha ua was ach visrig mu heishen. Hoor zich het de krinjig nu wa je son shalak heishen. Hoe genes lish torch, agis glanje miatachi. Hoe ga kutjig glish vetak. Hoe Rupert lish jarichen mu heishen, agis me gastjelen. Hoor zich Seamus elienig basket, son kurum gnuik. Hij magen wie achrig, zele mi gere opedachrig han een shalak heishen. Machloos a charapet gokkelig, wa kuspertig se tolkig, herish er kach tolse raad. Klang, klang, wa roeper, na, hoe an gattel. A gruset san hier gaan goel. Zuchten is. Dus Rupert, ga je nou onderdag kattel aan traat. De, ko. Flip Rupert a hulen, sabatilima machar zich aan. Moch zeg, or session. Snach gasje. Va jalloch o sallet coole gastjal. Agus van snach doin brisk a jalrig zijn tolles. Apet biers de gastjal. Hoort een neus. An een kupik. En dan een show had de henne de voeder gehemisch. Saun, tjene. Chanich roedi McTagishat, ek daris a chastjal. A kumal a chanjal or zich joon, son een 3 haljerigig, hoe gaat tronne roemelen. Schesker na gjapelen, va Seamus agus en eus, goes tuchtjem na hattel, nu de hoort Seamus a de hokket. Call the shit. Lugenes. There's many gegaan. Shit dat is. Hey, Seamus Soos is wat grim chown en een planketje. Hij is many gewillen huim ken je golle chalak heishen. Hota. Sa jemes en jappie. Hij met chine hemisch. Verdegeram. Wil u smeunige gerend heisje han? Va falas moor toroch het in schiese steden en nieuwsie. Jeef Seamus. Agus kamig moor het in chimichel en oshin, le lampen alive. Hemisch, kurson uit janu leid shinneguam. Geinige hennet. Hoor sin fuamen, agus wat doe in gereed heisje van. Van us is schietrig, is een glischke gehoord.
fa mit sinna dhécinn déú am a bhain, os a ruadí meach takeis. Se a dhíist, hu ginneh? Fa Séamus son tiche, ach fa cúideach gur son a taid sécinn. Fa fua me fas na páirte. Chaiad na besk, sna besk. Channe taid se sin. Há sí Séamus a wachanich. Deco, cafel mi. Gúst Rupert libdiscig. Was vraun akket, hort Séamus dis. Apad fua mikkelach. Wat du lachen je gre taisje van? Hort Ines les no gade. Eg brakers je na vatte, wa Rupert les draunake. Is e jaun ga woores en triesjer. E fötjintje ni chalak heisje nu a dele weisjer vi kakish. Geinig Ines. Föti, sa roedi. Troad Rupert, hort Séamus sa fiachent i gúskig. Ha hi jacken je gol gachi. Tjeri henneth, hort Séamus. Biannach gleif, hort roedi. Na bi fattekentje ni cheli e diest. Ha Rupert hoski. Sa me keinig gelusse kudjer ge chastroski. Agus lis gevel. Ha mismenich gewel een tuim ak het biachtige de wolgan i lapi. Hi me gacharu. Eich va.